Goedemorgen, het is vrijdag en welkom terug bij de volgende video van onze reis van Duitsland naar Spanje. Vandaag gaat de rit naar Coruña zijn, dat is ongeveer 100 kilometer vanaf Burgos. Dat is een enorme opgraving uit de Romeinse tijd. In die stad leefden ongeveer zo'n 30.000 mensen. En daarna gaan we weer richting Madrid rijden naar onze eindbestemming. Eerst even ontbijten en dan de spulletjes opruimen, afwassen en dan gaan we rijden. We staan nu bij het Romeins theater. Deze stad was in grote bloei in de 2e en 3e eeuw na Christus. En deze stad was de meest strategische stad na Tarragona. En de Romeinen waren gek op water, want ze bouwden enorm veel badhuizen. En hier bevindt zich een gedeelte van de woonwijk van de Romeinen. En dat de Romeinen veel wilden kennen, dat is wel te zien aan de mozaïeke vloeren die we hier terugvinden. En iets verderop, daar vinden we de restanten van de tempel. En iets links van de basiliek, daar zijn ze bezig met opgravingen. En dat is het ingang van het forum. En ook de Romeinen kenden al de winkelstraatjes. Want dit waren allemaal winkeltjes of barretjes.
En wie erg rijk was, kon zich een volledig huis permitteren. Met bad, met tuin en het huis eraan vast. En hierbovenop vinden we dan de restanten van de tempel. In de derde eeuw na Christus kwam het Romeinse Rijk in een diepe crisis. En langzaam verlieten ook mensen hier deze nederzetting. En deze werd regelmatig daarna beroofd. En uiteindelijk in de 7e eeuw na Christus was dit helemaal verlaten. En hierachter, er liggen nog allemaal restanten onder de grond. We zijn aangekomen op ons einddoel, dus dat betekent dat dit ook het einde van het reisje was. Ik hoop dat jullie hartstikke genoten hebben van de afgelopen video's. En binnenkort gaan we misschien nog wel een keer ergens naartoe. In ieder geval, hartstikke bedankt voor het kijken. Vind je dit soort video's nu leuk? Vergeet dan niet te abonneren. En hopelijk tot de volgende video.